loopt goed. Ik moet zeggen, beter dan ik had gedacht. We zijn halverwege week 2 en we zijn tot en met week 4 helemaal uitverkocht. Ik dacht gewoon, oké, er zijn 3.500 voorstellingen. Waaronder waarschijnlijk honderden solo-shows. Elke boma kan hier haar kelder verhuren en je kunt haar podcast gaan spelen. Dat kan allemaal. Dus ik dacht, ik ben een van de honderden. Ik ga elke dag spelen voor 2 man publiek. Ja, yeah, somehow I start with the 5 and now today I had the 24. So each day I get a bit more audience. De eerste dag had ik er denk ik 12 of zo. En dat waren dan allemaal gratis kaartjes weggegeven. En als ze het dan leuk vonden, moesten ze het verder vertellen. De tweede dag denk ik 15. De derde dag 20. En nu zit ik al op 35 of zo. Dus het gaat in stijgende lijn. Ja. I don't do a reclame, but like people see the beast and then tell other people to come. Ik vertrouw heel erg op word to mouth. Dus ik hoop dat als mensen het goed vinden, ze dat dan verder vertellen. Behoorlijk crazy, ja. Het is de grootste vitrine ter wereld voor theater. Avignon is groot, maar Franstalig. Maar hier is iedereen. Ik vind het heel leuk om in het Engels te spelen eigenlijk. Het is ook wel toevallig een taal die me makkelijk afgaat of zo. Voor mij is het bevrijdend om het in een andere taal te spelen. Omdat het mij vrijer maakt. Het lukt me ook wel om te improviseren en zo, dat soort dingen. Dus... Ik ken die mensen niet. Ik weet niet van waar dat die komen. En mijn voorstelling is al een soort van onthulling van echt lelijk gedrag in de liefde. Dus dat heeft wel iets vrijer, waardoor ik er ook misschien meer ontspannen in sta. Dat er meer wordt gelachen, meer humor. Ik moet eerlijk zeggen dat mijn voorstelling is echt het rustpunt van de dag. Alles daarvoor en daarna is echt gestoord. Ik heb exact 26 minuten om te bouwen van een andere voorstelling naar mijn voorstelling. En ik heb een ijspiste, dus die moet gelegd worden in 25 minuten. De opbouw, die echt wekenlang gerepeteerd. Dus het is een heel strak plan. Ja, er zijn gewoon 4 bezweten techniekers met mijn decor aan het gooien. En dat komt dan altijd net goed. En dan begin ik. On ice.